Bootvluchtelingen komen vanuit Turkije naar Griekenland. Ja, of voor een beter leven. Ja, en dan staat ze eigenlijk de hel te wachten. Ongelooflijk dit. Er komen ongeveer om de 5 minuten komt hier een nieuwe boot aan. Rudy Bauma en Matthijs Boelens zijn 2 bolzeters. Ze zijn op Lesbos voor Life for Lives. Een organisatie die de bootvluchtelingen helpen wil. En dat is een kind hier. Mooi verskate vrijwilligers staan ze op de kusten van Griekenland. Maar ook in de grote opvangkampen wordt werk gedaan. Mijn werkzaamheden binnen hoofdzakelijk tot nota bij de kust boten binnenheljen. Meestal van de boot helje veilig. Een knuffel aan, een goed gevoel aan. En ze van de eerste hulp voorzien. Ik ga een babytje van een paar weken uit het bootje wijtild. Hij reikte me dat babytje aan, bij de trainen in de eigen. En ik had het babytje gewoon de kant zet, onder een oorjoen en de heid ophellen. Zodat ze weer beelden weer. Dat is niet meer te bibelen. Dit is de situatie juster op Lesbos. Achter elkaar komen de bootjes volpropt met mensen aan wal. De tafereelen zijn het verskorend en het had een grote impact op de vrijwilligers. Het is dweilen met de kraan open. Dwaan was dwangkist. Het is een verschrikkelijke toestand. Onmenselijke omstandigheden. Wie toch weer wat drank in. Baby's van 3 weken oud inderdaad, die liggen in de boot. En dan vervolgens worden de kinderen ook uit de boten gehaald en dan opgevangen. Wat je dan allemaal meemaakt, dat gaan de haren van overeind staan. Voor de beide jonge mannen is het een heftige ervaring. Maar ze willen graag wat budgetten. Nou ja, omdat ik jedde en zeg dat er gewoon een boel aan de hand weer. En ik wil gewoon wat doen. En ik hoop ook een steentje bij te dragen ook naar de mensen thuis. Dat zij ook het besef krijgen hoe eigenlijk ziek de wereld is aan de andere kant.